De impact is vooral dat het een prutte onrust en negativiteit jouwt. En dat is wat mij betreft compleet onnodig. En het had vooral impact denk ik op de leerlingen en dat is jammer. Naar aanleiding van het verhaal Aron Wiekheim binnen de bij Omroep Friesland meerdere mails binnenkwamen die het verhaal van de docent bevestigen. En ik een oud-leerling mailt dus. Hij zei dat het eigenlijk van het begin al een grote bende wie intern bij het Tjalling Koopmans College, met name als het gaat om de ICT-systemen. De andere kant van het verhaal is Rick. Omroep Friesland had mij ouders praat van laten ben hier op het Tjalling Koopmans College zitten. En zij zijn juist heel wies, maar de wiezen van onderwijs dat het hier jong wordt. Zij vinden benauwd dat haar band op een grote squalle eigenlijk versoepeld in het systeem. Hier net. In de Aron-tijd is de kwaliteit van het onderwijs ik prima wist en dat doet ik prima. En we ben natuurlijk al druk bezig met het naaie team, dus, en het ziet er mooi uit. Het vakbond het meldingen van leden binnenkrijgen. Ze zeggen dat ze weten wat er speelt, maar dat ze voor eerst neer dwang kunnen. De onderwijsinspectie weigert ook commentaar te aan, want de zaak loopt nog voor de ruchter. En die zaak, een kwartpleit, die in het komende manje. En daar gaat het om het vrijgaan van section rapporten. 8 rapporten over de kwaliteit van het onderwijs per instelling en 8 rapporten over de financiële handel en wandel per instelling ook van hetzelfde Tjalling Koopmans College. Ik ga Suzanne Polet ook vragen waarom het zij net wil dat die rapporten nou vrij worden. Daarop was er geen commentaar aan.